Nou, daar steen ik dan midden in de grote stad. Het wachtje is op Wout. Waar is Wout? Want Joet moet er weer onder de bak. Ik ben bang dat hij wat benauwd is, want hij moet roeien. Zo'n ding is net zo zwier, maar erin zitten, dat is het werk. Ik ben een hele goede leraar. Sjoerd Hamburger. Ja, zeker. Net vergeten om te feliciteren, hè? Nee, dok. Ja, wereldkampioenschap, hè? Ja, het een pleetst. Ja. Goeiedag. Goeiedag. Sjoerd Hamburger. Sjoerd Hamburger. Gefeliciteerd. Dank u wel. Sjoerd, gefeliciteerd, jong. Maar we hebben het wereldkampioenschap. Ja, dank u wel. Heb je ons roeit? Ja, een roeiboord. Zeg dat, ja. Oh ja, maar hoe moeten we dan, want ik neem aan dat hij net zomaar in zand kan. Nee, de king. Dit is een boord die liep op mijn eigen boord. Dat kan het. Dat zou net de eerste keer zo zeker net kunnen. Maar wat we daar, die oranje, dat zou wel kunnen. Dat is een grutte boot. En ja, dat is om te beginnen wel een goed idee. Een bredere kan net zo volle fout hierin staan. Ja, dit is het voetenboord. Hier zit op en dit is de rails. De beweegt in het del. Ja. Ja, wat kan je 6? De riemen hier in de dolle, hier. En dan is het gewoon roeien. Net zo moeilijk. Een soort van een fotoshoot, hè? Ja, alles maar niet veel. Alles met een foto? Ja, roeien? Ja, alles. Is dit spierbal? Nee. Wat is het allerbelangrijkste wat een goede roeier kennen moet? Ontspanning. Rust en ontspanning. Rust en ontspanning. Ik denk dat dat wel is. Oh, veel meer goed. Ik meen toch enige zenuwen te herkennen. En dan is dit nog een makkelijke boot, Ja, Sjoerd. dit is ongeveer een boord met zijwieltjes, zou ik zeggen. Het is een boot met zijwieltjes. Op zo'n fietsje. Ja, Ja, het is een driewieltje. Ja, ik weet wat ik steek. Dit is alleen nog hier een kist stien. Zet kist zo, beide riemen, plat op het water. Dan haast balans, hier, allebei. Kist daar instappen, hier, zo, draaien. Ik wil wel altijd gespannen wie voor de wedstrijd, maar... Dit is een Ik wil er enger. wel bij steken. Ik wil op de riggen stien en dan kun je net omgaan. Nee, juist. Nou, ik Dit is komt stien. ging aan de kant. Nee, daar kist niet stien, alleen nog hier. Ja. Nou zitten. Ja, is wel zitten. Ja! Ik zit. Oké. Ik zit, Sjoerd, jongen. Ja. Nou, alleen nog maar je hond aan liedspietje. Dat is juist wat gebeurt als ze erop doen. Maar draai eens maar. Alleen nog zitten doen. Alleen nog. Rustig zitten doen. Document wetten. Ja. Als het spannend is, gewoon plat op het water. Goed? Zo, komt het al niet correct, Sjoerd, jongen? Ja. Dit komt correct. Vertrouw ze het nou net helemaal, hè? Niks net. Dit is ongelooflijk goed. Maar het is wel, hoe meer ontspannen je bent, hoe makkelijker het is. Sta erin en dan drukken. Jos, dan komt ze de meid aan. Ja. De kist tak. Oh! Nou, dat is omgaan. Ik geef het... Ja, hoor. Hoe zeg je het net Maar dit is aankomen? een hele soort ontspanning. Tikken we, ja. Tikken we, maar ik zal het leren. Tikken we. Het is niet een geleidelijke haal. Ja, hier gelijk. Kist net op pleister even. Het is een beetje versnelling, maar het komt al uit je been. Dus het is kerken. Correct, zo met hout erop tillen, ja. Dat is het. Dat is Ja. echt. Zie, daar kom ik al van hoor, hè. Ja, dat is misschien even. Er komt een hele hege gal van hoor. Even situatie. Zit er al beter uit, hè, Sjoerd? Ja, volle beter. Nou, weet het maar eerst op zezen. Uitskomen, plat op het wetter. Ja, naar de orenkanten, probeer maar. Heel rustig. Ik geloof ook Sven die komt maar, hè, maar ik ben er net zeker van. Ja.
op het zo. Plant op het wetter, plant op het wetter. Niks. Ja, ik ben weer op. Ja, ik kom weer op. Wat is het nadeel als je die riempjes niet hebt? Nee, die riempjes die wordt straks al even op. Ja. Dat is angst, hè? Ja. Dit is je bang tegen. Ah, hij doet het knap. Hij wil het wel, ja. Het is heel moeilijk voor iemand met zulke grutte spieren. Die is alleen nog maar getraind op zo kracht. alle mogelijke spierenbrukken. En nou Dat komt krijgt hij wat echt net, op ja. ballons en dat soort dingen. Eigenlijk proberen kindspieren te drukken. Gewoon, de balans is alleen nog maar evenwicht. Ja. Relax, don't do it when you wanna go to it. Relax, don't do it Oh, daar kijk when you wanna come. Relax, don't do it when you wanna stop to it. Relax, don't do it when you wanna come. When you wanna come. Vertel eens wat going on is, want we misten het krek. Maar in ieder geval is het niet wetter. Sjoerd zou even de bocht maken. Dus deze naar achteren van en die naar voren. En wat die dus dan? En dat is iets wat dit wil. Hier naar achteren en de oren naar voren. Nee. En toen, Het waren voren. Ja. voordat je het witte leest, jong. Samen. Ja. Alle Goed, respect. heeft hij talent? Een beetje. Nou, een beetje. Hij heeft net echt talent. Een beetje. Zeg het maar even.